Tegenover dan zouden we aan tafel zitten en die is van het observeum. Net de baas van, maar de bus van het observeum. Want er zijn heel soort bazen. Hè? Dat is een club die mij zijn handen de boel runnen moet hebben, net. Ja, we hebben eigenlijk verschillende groepen. En de oorsprong leidt in 1986 dat de sterrenwacht hier is. Dat is dus, Takemier is dat 40 jaar. Dus Ja. ik geef een woord aan Dwan. Werfeestje. Weer een feestje. Ja. Ja. Alles mee vieren. Maar het trieste is dat een van de oprichters, Hans Molenmeijs, begint het hier verstaan. En ik heb bij zijn vrouw geweest, even mijn bloem kennen, denk je, even een tropraad, even een moon. En ik heb een metersdik archief meegekregen. Dus daar kunnen we wel een 3 exposities mee vullen. Maar daar is echt Lolke Dijkstra weer erbij, Hans Molenma, Pieter Dijkstra, Cody leeft echt nog. Dus 40 jaar sterrenwacht is wel even een dingetje. En met zo'n dossier krijgt een hele hoop te zijn hoe het meestal dat oppakt haar als amateurs, de Yield privé-instutsen haar. Alle laden hier lutsen haar om subsidiestromen op gang te krijgen. En dat uiteindelijk lukt is. En in maart 86 gaat Wiegel, hij leeft ook nog, Sam Mabbets in het Wurgast. Ja. Die had dat iepenen. Nou goed, toen stond er geen ponies meer in dat stukje land van de gemeente. Maar stond er een hele simpele sterrenwacht die bouwt is met squalband van de technische squallen in Drachten. Timmerman en natuurlijk Piet Miedema, de lenzenbouwer. En zo is in 86 die sterrenwacht ontstien. Toen zag Klaas Henstra al jarenlang een plakje van zijn museum en zijn stenen en zijn collectie, wat hij hier. Maar de gemeente kon eigenlijk niks vinden. Dat kon het dorpshuis wezen, dat kon een oud café wezen, een wenning. Nou ja. Kortom, dat lukte hem net. Maar uiteindelijk had de gemeente ervoor gekozen om het museum op het terrein naast de sterrenwacht te plaatsen. Eigenlijk weer toen al een beetje een tweedelige, eigenlijk mag ik zeggen, met de dorpskuier mensen. Verschillende culturen binnen zo'n organisatie, omdat die fuseren gang. Je hier de meesten van de sterrenwacht en je had de meesten van het museum. En gewoon die in boet uit en die door de historische kuiertachten. Ik krijg zelfs toen neem, dus de bevrijdingskuier. Die werd ook georganiseerd vanuit onder andere het museum. En dat is weer een aparte groep die hier rondgaat en vertelt waarom het iets heet, hoe het een streek ontwikkelen is, hoe een wiek vroeger heet. Dus we hebben, om te zeggen van het is redelijk complex, ja, we hebben 3 groepen binnen één bestuur. En dat is net zo makkelijk om die mensen kleer te maken voor hun taak binnen het bestuur. Wat de sterrenwacht wel had als voordeel, we hebben elke keer een paar cursussen astrologie. En daar komen wel vrijwilligers uit. Maar roemleidingen in het museum, maar we hadden het Jagerskamp, we hadden Steekje de Kruiskerk en het Klooster, we hadden Burgermerheide, we hebben de wisselexpositie, we hebben net zilverwerk in Burgum. Dan heb je de boord van Bultus en dan heb je de stien die je kwam binnen uit de ijstijd. Dus daar hebben ik een hele hoop facetten alleen nog bij het museum. En om daar educatieve voorman bij te krijgen, is net zo makkelijk. Hè? Nee. Dat zei ik lekker om. Maar je leeftijd, de meesten van die meiden, die ben ik wat op leeftijd mee stadig, denk ik. Of net? Dat is denk ik een beetje het probleem. Ja, net dat het een probleem is, maar wel om onvulling van onderuit, zeg maar. Ze binnen net, het is net voor de eeuwigheid. Hè? Als de 70-plussers zat en misschien wel 80-plussers, die van het begin meidien en nog heel betrokken binnen, is de onwas van de jongeren, want die werkje, die wel vreet op zaterdag is een sterrenwacht bemannen. Maar door de weken heeft squallen en oren groepen en daar mag eigenlijk wel wat handjes en moeltjes bij haar om die groepen te begeleiden. Ja. Dat is lastig. Ja. Dat valt net mij mee. Nee. Maar die integratie die de plakvond had laatste jaar, de sterrenwacht en het streekmuseum, is dat wel slagen? Want we moesten in het begin heel goed wennen aan het observeum. Ja. Zelfs ik stond er altijd over hoe dat wordt, wat het nog weer, maar is dat lukt? Je zou het nog krijgen omdat er wel verschillende groepen binnen. Een gewetensvraag. Ja, nee, ik vind op zich de naam observeum, nee, er zit observatie en museum in. Maar omdat, dat is net een makkelijke naam in het begrip van Burgum en omstreken, voor de beziekers. Nee. Maar omdat het en een museum en een sterrenwacht had, want we hadden de laatste maanden bepraat van, maar we observeum vervallen litten en maar we museum en sterrenwacht.nl Burgum hebben. Ja, dat wil ik net als dat invoerst in een zoeksysteem op internet. Dus voorlopig gaan we moeten maar gewoon observeum, Burgum en sterrenwacht. Bluwen. Ja. Maar die discussie is dus wel, dus blijkbaar.
Nou, discussie. We denken er ook niet van. Ja, dat Maar wel, ja. ik met de grafische man binnen het museum, die zei dat is net samen kleer. En boven dat is statutair beneemd. Wanneer hebben we de namen die? Ik denk een IRC zo'n lien. Hebben we het naar je logo ontwikkelen, heb ik om mij die in. En die namen, en die leidt vast in de statuten. Dus en betalingen en het zoeksysteem is op Ik CV. denk, dat zoek zet natuurlijk echt lange tijd nodig. Hè? Dus, maar de mix, ik denk volgens mij voor de buitenwacht dat een heel soort mensen... die combinatie net altijd in de gaten hebben. Hoe voller dat de kist er op dat plak. Hè? Dus ik denk ook gewoon mensen uit het dorp zelf. Dat die net zich bewust zijn hoe uniek de sterrenkijker is. Wat wij hier hebben. De oudste nederzettingen van Nederland bij Voen. Hier bij de Burgmamar. Ja. De Pingo's. We hebben echt wel iets te vertellen. De BM'er. Dat staat op. Het is net voor niks dat Burgum heeft meer. Hè? Het Bergmermeer, de BM'er. Dat is onuitdacht. Ja. Zo ben ik die maand een paar keer geweest met heelal waarnemingen. Eén keer de zonlichamen en per week in de zonsverduistering. Als je dat een hele producten komen, maar net burgers. Maar die komen mij bij en ouders, spakers en beppers. En daar ben vorige maand binnen 1013 bezoekers geweest bij de Sterrenwacht in het museum. Nou, dat is best wel een hoop. Hè? Ja. Maar wie er speciaal dingen? Want ik heb de zonsverduistering, kan ik me herinneren. Die zijn heelal lichamen. Je weet helemaal waar volgens mij. Dan komt het weer goed zichtbaar. Nou, af en toe wel. Maar er zijn een hele producten die winnen daar om dat waar te nemen. En hoe reageren ze dan? Komen ze dan speciaal? Dan komen ze speciaal voor de Sterrenwacht. Dus zit mee op. Ja. Maar ga je met een combinatie? Dan zeg je, nou ja, je doet het al binnen, maar ik het museum binnen. Ja, we gaan een carousel van 5 plakken. De begint bijvoorbeeld met het museum, en dan ga je naar het Bulthuis, dan ga je naar de filmzaal, daar wordt beelden toond, daar wordt bij verteld. Dan ga je naar de koepel van de Midima, waar die hele klassieke handgemaakte lens staat. En dan is een groep boeten, daar hebben 12 treien kiekers, boeten staan, maar het wordt goed waarwezen natuurlijk. Dan kunnen mensen echt waarnemen. En die carousel die gaat steeds 10, 12 minuten gaat die roen. En dat moet goed managen. En de eerste keer weer een gigantische ongeloop en versopen we er helemaal in. En ze zeiden, nou, dat kun je wel leren, van fouten kun je leren, prima. En de keer daarna dat er een producten win, houden we die carousel goed in de gaten, dat iedereen op 10, 12 minuten aanklokte. En dan kerst blokken van uren meisje, en dan kerst honderden mensen kerst op zijn jon tevreden stellen. En dat weer de eerste keer weer wel een beetje onrustig, dat mensen voortgang, wanneer ken ik wat Jen en wanneer kom ik in de filmzaal? Hè? Ja. Het is natuurlijk echt communicatie. Hè? Dat mensen weten van, ben ik aan daar. Het museum is... ik vind het altijd hartstikke mooi om daar te wezen. Er is wat te zien, er is wat te beleven. Wij gunnen je een soort vrijwilligers. Het museum, het observarium, of museum, het gedeelte is sterk annex. Ik maar de bevrijdingskuier. Dus de boeren van het Neergestad vliegtuig komen daar misschien te staan nog een boord. Er bent expositie in de Kruiskerken in combinatie met de Biep. Nou, er gebeurt van alles. En je praat ik toevallig met een paar mensen over vrijwilligers bij het Observarium. Dus wie weet, www.observarium.nl. Ja, en het belangrijkste, we gaan er even de muziek op het moment wel. Dat houdt in dat we haast er even nu voor het nijs en de reclame. Maar het belangrijkste wat ik even vertel, dat is de bevrijdingskaai. Hebben we straks ook gewoon. Dat is een ding van Jim, hè? Dat jij een beetje bij je rondleidingen door het dorp. Ja. Wij hebben een groep mensen die door het dorpskuis, zo krijgt zij, een historische plek een beziekje. Ja. En de Perelien had ze de dorpskuis ook dien, maar het unieke is nou dat er een vervanging van de brei getoond werd. Nou? Ja. Met skippen en planken eromheen en dat hebben squalband dien. Oké. Ja. Nou. Net stenen, daarheen, 15 april is dat, hebben we zijn zo'n verzameling bij de Loswal. Gratis en voor niks.